U woont in een flat, wat is er gebeurd? Wij hoorden op een gegeven moment 2 hele dikke knallen. Er vlogen allemaal stukken uit. Een en al rookontwikkeling. En ik was buiten bezig, mijn was hing. Als de duivel alles naar binnen. En ik had de ramen en deuren al dicht gedaan. En hoe langer hoe meer rook, nog een paar knallen. Het stond de politie op keukenramen te bonken en aan te bellen. Allemaal naar buiten toe. En zodoende staan we hier nu allemaal.